Yes, de slingers hangen uit. Het is 20 april, het is mijn verjaardag. Ochtend begon super goed, super leuke verrassing. Chocolate brownie taart vanuit Nieuw-Zeeland van mijn vriendin. Helaas heb ik haar al 3 maanden niet gezien, vanwege de lockdown. Liefde gaat door de maag, zeggen ze, zeker bij Vinzeilen. 2,5 uurtjes, doen we 2 tot 3 keer per week, afgerust met wat intervallen. En op deze manier proberen een goede basis te leggen op het seizoen. Wat ook voor het seizoen mag zijn. Maar hopelijk hebben we een wedstrijd later in het jaar. En vandaag fietsen we met de legendarische Maribelmeester. Zo, we gaan even lunch halen. Markt recht voor de deur. Hoorden ze vanochtend om 5:30 al klaarzetten. Ik ga even lekkere verse producten halen. Ja, typische Finn-probleem. Altijd meer willen dan het mogelijk is. Zo, even een korte duik in de planning, de Olympische Spelen. Nou, helemaal teruggewerkt. Hoop vraagtekenen, hoop scenario's. Kunnen we bijvoorbeeld naar Japan, wat we natuurlijk graag willen, aangezien daar de Olympische Spelen zijn en daar willen we op voorbereiden. Zo, we zijn hier in de loods in Scheveningen. Dat is mijn Olympische boot, al helemaal klaar voor volgend jaar Olympische Spelen. Hij had al in de container richting Japan moeten zitten. Gelukkig hebben we dat net nog tegen kunnen houden. Ja, dit is de enige boot die ik momenteel in Nederland heb. Ik heb nog een boot staan in Palma de Mallorca met al mijn spullen. Dus ja, het is even de vraag wanneer we dat terug naar Nederland kunnen halen. Ik heb nu een conference call met een aantal talentploegzeilers van het Watersportverbond. De vraag kwam om het kennisoverdracht te doen, kennis te delen. Vragenuurtje. Zelf heb ik altijd gebruik gemaakt van ook veel mensen binnen en buiten de topsport om mezelf te ontwikkelen. Nog even frisse neus halen in de verscheven in het strand. Mooi zonsondergang. Het is mooi als je zo dicht bij het strand bent. Zo, ja, zitten we op het balkon op de fiets. Goed warm, ideale voorbereiding op Japan. En kan iemand mij vertellen of de wolken ook in lockdown zijn?